Goed u allemaal weer te zien na een zomer. En ik hoop dat iedereen een ontspannen en zonnig zomerreces heeft gehad. Ik kijk zelf in ieder geval en ik denk velen met mij met plezier en trots terug op een prachtige sportzomer. Onze sportvrouwen en mannen hebben in Parijs prachtige resultaten behaald. En het was er ook bijzonder om afgelopen dinsdag bij de feestelijke en welverdiende huldiging van onze Olympische sporters te zijn. Na een goede zomer is het tijd om nu weer hard aan de slag te gaan. Eerder deze week sprak ik samen met 11 collega's uit het kabinet met ouders en jongeren die getroffen zijn in de toeslagenaffaire. Voorop staat dat zij zo goed en zo snel mogelijk geholpen moeten worden, zodat ze eindelijk weer met vertrouwen de toekomst tegemoet kunnen zien. Gisteren was ik bij de nationale herdenking bij het Indisch Monument in Den Haag. Er zijn meer dan 2 miljoen Nederlanders met een Indisch familieverleden. Mensen met verschillende achtergronden en verhalen, maar met een gedeelde geschiedenis. Belangrijk om naar deze verhalen en ervaringen te luisteren en de slachtoffers te herdenken. Vandaag hadden we de eerste ministerraad na het reces. Vanwege de renovatie van het Binnenhof vond deze op een bijzondere locatie plaats, het Catshuis. En zeker niet voor de laatste keer, want de komende jaren zullen de ministerraden in het Catshuis plaatsvinden. En in het Catshuis zijn we met het oog op Prinsjesdag hard aan het werk, zowel aan de begroting als het regeerprogramma. En dat betekent dat vanaf volgende week dinsdag, de onderraden in het teken zullen staan van de uitwerking van het hoofdlijnenakkoord in dat regeerprogramma. En vervolgens beginnen we woensdag met de gebruikelijke begrotingsraden. Traditiegetrouw vormen de ramingen van het Centraal Planbureau de basis voor de begrotingsgesprekken. Met de publicatie van de zogenoemde concept-MEF vandaag hebben we dus een goed kompas voor de komende tijd. Nederland lijkt er economisch goed voor te staan, maar het CPB, het Centraal Planbureau, waarschuwt ook dat de overheidsfinanciën op termijn verslechteren. Kortom, er is werk aan de winkel en er zijn genoeg zaken om knopen over door te hakken. En dat is wat we de komende weken gaan doen. Tot slot. Vanwege de grootscheepse aanpak van het Binnenhofcomplex is het niet alleen de ministerraad die naar een andere locatie verhuist. Zoals ik vorige week heb laten weten, zal ik ook zelf voor het einde van de maand uit het torentje vertrekken. Het merendeel van de ambtenaren van AZ volgt kort hierna. Het zal voor iedereen even wennen zijn, maar ik ben blij dat wij het ministerie van Binnenlandse Zaken en Justitie en Veiligheid aan de Turfmarkt een mooi en tijdelijk onderkomen hebben weten te vinden. En er zijn gelukkig ook zaken die hetzelfde blijven, zoals de vrijdagse wekelijkse persconferentie hier in uw gezelschap.